engine control system failure, stop-start failure, precies. Dat bedoel ik. Stop-start failure, alles. Hij is kapot. Hallo jongens en meisjes, dames en heren. En leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. En ja jongens, het is gelukt. 100.000 abonnees. Nou, ik had het niet kunnen dromen en het is gelukt. Maar daar kom ik straks nog even op terug, want we hebben natuurlijk nog veel meer te vertellen over de 100.000 abonnees en wat er natuurlijk voor de rest gaat gebeuren met dit kanaal. En een van de veranderingen is in ieder geval dat we wat vaker gasten uit gaan nodigen. En dat hebben we vandaag ook gedaan. Jullie hebben al meerdere keren gevraagd om een specifieke gast en die hebben we dus ook uitgenodigd. Nou, wie dat is, ga ik jullie even heel kort uitleggen. Om te beginnen, vroeger keek ik al naar hem. Dus zoals jij nu naar mij kijkt, keek ik al naar zijn filmpjes. YouTube bestond toen nog niet. Ja, zo oud is die meneer al. En hij had zijn eigen tv-programma op het internet. Nou, dat was voor die tijd natuurlijk helemaal hip. Petwet-kijkers, ik heb er zin in vandaag, want we gaan natuurlijk één supercar testen. Het is niet de Bugatti Veyron. Nee, het wordt een Mercedes. Maar natuurlijk wel een hele dikke, de SLR 722. En nou, later is hij nog hoofdredacteur van de Quote geweest, een zakenblad. Het is eigenlijk de Quote 439. Ja, met dank aan meneer Scheringa. Ja. Direct, ik hoop dat je weer snel terug in de 500 komt. En daarna weer is hij een bedrijf begonnen wat tripjes voor exclusieve auto's en hun eigenaren organiseert. Cars and Business. Hoe heet het hier ook alweer? CBU! En ja, vandaag hebben we hem dus even uitgenodigd voor een leuk onderonsje. En als echte petrolheads onder elkaar hebben we natuurlijk afgesproken en hadden we eigenlijk een klein weddenschapje met elkaar. Dat we samen zouden komen en dan zouden we zorgen dat we allebei de snelste auto zouden hebben. Dus dan gaan we een soort wedstrijdje doen wie met de snelste auto aan kan komen. Nou, er komt echt iets aan. Oh, wow. Tuurlijk. Yes. Meneer Van Stokkem, welkom. Maakt u het? Wat is er met die auto gebeurd? De laatste keer dat ik hem hoorde was hij niet zo luidruchtig, dacht ik. Kleine verandering aan de uitlaat gedaan. Novitec volle straightpipe uitlaat eronder. De eigenaar, Thijs Timmermans, wel bekend, denk ik de meest bekende Ferrari-rijder van Nederland. Die gaf mij, hij zei, Sjoerd, ga ermee rijden. Ja, en dit is niet normaal. Ik bedoel, ik heb niet snel dat er bloed uit mijn oren loopt, maar ik weet niet of je het kan zien. Hebben we ook lekker gewassen, zie ik. Ja. No garage queen dit, hè? 80.000 kilometer erop. 80.000 gewoon... kilometer en kijk eens jongens, we hebben gewoon een Ferrari hier op winterbanden. Is dat slim? Ja, dat is heel slim. Want als jij gewoon het hele jaar door met zo'n auto rijdt, en dat doe je natuurlijk met zo'n ding, ja, dan heb je dat best wel nodig met min 2 of plus 2, wat is het vandaag? Het is misschien voor het sprintje wat minder slim, maar hij is snel, hij is snel. Ik weet niet wat je vandaag gaat meenemen, maar hij verslaat alles. Ik denk dat je het al kan zien natuurlijk. Hij staat hier gewoon. Ja, dat wordt, we hoeven eigenlijk niet eens meer aan te beginnen. Piece of cake. Ik vind het hartstikke leuk. Je hebt het over de GT3? Ja, nee, maar een waanzinnige auto, maar je hoeft het echt niet te doen. Je gaat hem verliezen, Jos. Nee, hij staat daarachter. Wacht even, we zouden een straatlegale auto meenemen. Nee, we hadden afgesproken. We zouden de snelste auto meenemen. Ja, de snelste auto. Ja? Nou, auto, hè? Geen motorfiets. Ik weet niet wat je hebt meegenomen. Nee, kijk dan daarachter. Gast. Serieus? Ja, serieus. De snelste auto. Auto, geen strijkijzer. Ter illustratie, dit is de grootste Tesla-hater van Nederland. Als het geen geluid maakt, is het voor hem geen auto. En ja, dan weet ik dat jullie ook niet de grootste fan van Tesla zijn, maar Het is niet helemaal waar. Ik ben geen Tesla-hater in de zin van dat ik begrijp de auto. Maar ik praat hier met een mede-petrolhead. Ja. Ik praat hier met Jordi Dost, de eigenaar van de GT3 RS. Ik heb nu eigenlijk spijt dat we... Jij bent een petrolhead. Ik heb nu eigenlijk al spijt dat ik gasten heb uitgenodigd, want je ziet dat dit gebeurt. Dus. Het zijn verwarrende tijden, meneer Dost. Ik denk dat ik eerst even een rietje met jou mee ga maken in die 812. Doe maar. En dan mag jij mij overtuigen dat dat de beste en de snelste auto op dit moment is. Kun je mij overtuigen, behalve dat hij er niet uitziet, dat hij geen geluid maakt, dat de onderdelen zien. Dus Sjoerd gaat de auto starten en dat is al een hele happening. Nou, daar komt hij. Afstandsbediening, ja? Oh, dat was dicht nog. Oh, nu is hij open. Wacht even. Jezus. Als dit maar goed gaat. Oh.
Nul grip. Dat geluid is wel gaaf. Blaadjes, modder, regen en 825 pk. Ik zeg, dit is het recept voor een leuke middag. Oké. Dit is best smal hier, hè? Maar. Holy shit. Holy shit. Oh, dat mag ik niet zeggen, maar... Oké. Hoeveel grip hadden we? Nou, geen. Dit is voor ijs. Nee, maar Judy, ik wil nog thuis komen. Dancing on ice. Nee. Oh, man. Oh, wordt getoeterd naar zijn rechtdoor. Maar, ik ben nooit even stoppen in de auto gezet. Nee. Hier naar rechts. Oh, nee. Shoot, jongen. Oké. Hey jongens, we hebben dus de 100.000 gehaald. Dit is mijn laatste video. Ik hoop dat Sidney... Go out with a bang. De hobbel. Jongens, ik ben nooit bang in auto's. Maar dit is niet te doen. Oh. Ja, oké. Je voelt gewoon ook die winterbanden dansen. Hij glijdt een partij, jongen. Echt waar. Als wij meedoen aan Dancing on Ice, we winnen hem vandaag. Oh. Voel hem glijden, jongen. Nou, je hebt Basel, safe bij een busje. Ja, nou... Of toch niet? Sjoerd, dit is smal. Dit is heel smal. Nee, dat gaat niet. Zelfs... Oké. Nee, maar kijk naar die smile, althans bij mij op het gezicht. Dat is geen Tesla die dat op mijn gezicht gaat toveren, echt niet. Het is zelfs... Ik denk dat ik nog meer alle afleveringen van André van Duin bekijk uit 1972. Normaal zit jij een half uur te vertellen, goedemiddag jongens en meisjes, bla bla. Jongen, hou op met dat geneus van gas erop. Nou, ik denk het niet, maar... Nee, shoot, joh. Ik ga dood. Letterlijk. Nee, dat hoeft van mij niet. Ik zou even rechtdoor gaan. Ik moet zo even wel mijn luchtje scheffen. Sorry voor de wat rommelige vlog tot nu toe. Presenteren naast iemand is nog lastiger dan achter het stuur. Vooral als iemand zo rijdt als deze persoon hier. Kom dan! Wat is die aan het doen? We gaan nu even wat auto's laten passeren achter ons. En dan gaan we dus de befaamde en beruchte launch control doen met een V12 Monster met 825 pk op zijn achterbandjes en winterbandjes. Nou ja, ben benieuwd. Gaat dit goed aflopen, Short? Weet je nooit bij mij. Ja, en dan sta je hier in het bos met een lichte gehoorbeschadiging. Nou, we gaan hem even naast de GT3 RS zetten van vorige keer. En dan mogen jullie beoordelen wat er nou beter klinkt. Twaalfcilinder met een Novitec uitlaat of een zescilinder boxer met een Akrapovic uitlaat. Laat jullie maar even weten, GT3 RS of 812. Doe je een beetje voorzichtig, Sjoerd? Alle lampjes slaan uit. Blijft hij het wel gewoon doen? Ja, hij blijft. Nou, hij sloeg even in noodloop. Ja. A few moments later. Daar is hij al. Engine control system failure, stop-start failure, precies. Stop, start, failure, alles. Hij is kapot. Ja, dat is je sloopt het natuurlijk wel, hè. Maar hoezo? Je doet er niks mee, want ja, hij ja, niet kan. Ja, maar ik ben net weg. Ik denk, oh. Engine control system failure, go to dealer. Nou,
Zullen we iets normaler rijden? Jongens, klik alsjeblieft allemaal even op like, want dit wordt waarschijnlijk een aardig factuurtje die wij straks moeten gaan betalen. Misschien moeten we gewoon even een stukje met de Tesla gaan rijden om toch Short enigszins te overtuigen van de fantastische eigenschappen van een Tesla. Zo. Nou. Volgende patiënt. Volgende patiënt. Ben er klaar voor. Je begint nu al een beetje wit te zien, Sjoerd. Oh. En gaat het mij lukken om Sjoerd te overtuigen van het geweldige rijkarakter van de Tesla? Waarschijnlijk niet. Dat heeft natuurlijk veel meer emotie. En dit, dat rijdt gewoon heel hard en heel snel. Overal waar je maar wil. Heel de dag door. Neem het niet persoonlijk, Jordi, maar ik vind hem oerzaai. Schuine streepjes, puur lelijk. Oké. Okay. Nee, ja. Ik, nogmaals, ik begrijp het doel, maar ja, ik... Ik val er een beetje van in slaap. Maar misschien van dus, het rijden niet. Waar je dus niet van in slaap valt, is het rijden. Dus ik zou zeggen, ga lekker zitten. Neem plaats. We gaan het zien. Let goed op zijn gezicht. Nu is hij nog enigszins gekleurd. Straks zal hij alle tinten van grijs weergeven. Maar ja, dat ga je nu zien. Kom. Ik hou het raam dus gewoon open. Mag dat? Nou, ik zei net in de aankondiging al iets, maar dat, we gaan het. En, die vrachtwagen gaat voor. Nee, die gaat niet voor. Oké. Okay. Dus, ja, doe dat maar eens met je Ferrari. Bijna geen wielspin. Bizar. En het kan gewoon nog een keer. Jongen, echt. Jij wilde mij net gek maken, maar... Het ding trekt wel alle Jezus hard op. Ja, en dat is dus de kracht van Tesla. En dat kan je blijven doen. Er gaan geen lampjes branden. Maar dit is gewoon een kart. Ja, weet je wel. En, ja. Doe maar rustig. Ik ga rustig. Ik word dit kotsmisselijk van. Dit kan een Tesla prima. En ik heb gewoon alles aanstaan nu, hè? Jordi, stop. Ja? Stop. Is het voor de video of... Het wordt echt... Ik word hier echt... Okay. Ja, dat zijn G-krachten, jongens. En dat, daar hou ik niet van nu. Daar hou jij niet van. En dat kan je met deze Tesla wel gewoon heel makkelijk doen. Ja! Kijk, een Porsche is geen match op dit moment. Want die trek je er gewoon uit. Hou op! Ik meen het. Ik dat je het meent. Nee, maar ik vind het niet grappig. Rij normaal. Ik ben echt dadelijk helemaal... Moet ik heel even stoppen hier? Zweet breekbaar. En jij mocht net wel zo gek met mij doen in die Ferrari. En nu rijd ik één rondje. Ik bedoel, hier is de uitrit van Jenny Customs. Oh. En je bent nu al ziek. Ja, maar dat ligt ook aan jouw rijstijl. Nee, ja. Nou, ik heb gelukkig gefilmd. Maar dat is van jou wel eens erger, hoor. Ja, dat is... Maar het is... We zijn het over met elkaar eens dat dit wel echt, echt bizar snel is. Ja. Hou op. Nou, dit was de kortste test die we tot nu toe in de vlog hebben gehad. Sjoerd is er helaas al klaar mee, dus ja. Ik ga wel even lopen. Serieus? Ja. Nee, ik zei het al. Ik ga lopen, dorst. Oh. Jongens, dit is niet gescript, dit is niet... Ja. En dan zit je dat in je Tesla. Het is veel te koud, jongen. Nee, jongen, dit is heerlijk. Een beetje zuurstof. Al die G-krachten. Het zijn verwarrende tijden. Laten we het daarop houden. Het ding is gewoon serieus snel. En ik moet wel even... Op dit punt kom ik wel een beetje terug van mijn mening. Want ja, je hebt 825 pk. Ja, je hebt zoals vandaag heb je er eigenlijk helemaal niks aan. En dit ding... Als je na twee bochten mij al misselijk hebt, dan... Wil je mee of niet? Nee, ik loop nog even. Oké. Hou je mijn matjes een beetje schoon, alsjeblieft? Nee. Ik doe het niet! Ja, altijd onvoorspelbaar als je natuurlijk iets nieuws probeert. Je nodigt wat mensen uit om met je mee te rijden en om een nieuwe video op te nemen.
En de uitkomst is dus, Sjoerd houdt niet van Tesla's. En eigenlijk ook niet van naast mensen in de auto zitten, want daar wordt hij blijkbaar heel misselijk van. Ja, en zo brengt het ons ook alweer bij het einde van deze aflevering. Nou, hij ging niet helemaal zoals gepland, maar ik hoop dat jullie in ieder geval wel een leuke video hebben gevonden. Laat het even weten in ieder geval met de duimpjes omhoog, mocht je hem leuk hebben gevonden. Ja, en we hebben nog helemaal niet over de 100.000 abonnees gesproken. Nou, dat gaan we doen in de volgende video. Die draait volledig om de 100.000 abonnees en natuurlijk het cadeautje wat ik weg ga geven. En dan ga ik jullie alles uitleggen hoe je hem kan winnen en hoe we hem zo snel mogelijk, misschien nog wel dit jaar, bij zijn nieuwe eigenaar kunnen krijgen. Ik wil jullie weer bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Ciao! We zijn inmiddels, ik denk een half uurtje verder sinds dat de afkondiging opgenomen is. We hebben hier achter de Sjoerd zitten, die wilde eigenlijk naar huis gaan. Maar hij is nog niet helemaal in staat om te gaan rijden. Maar het gaat wel beter met hem. Hij heeft al iets meer kleur gekregen, dus het komt vast wel goed. Doe even een duimpje omhoog voor Sjoerd. Porno.